Goejoen, het is 22 oktober. Dit is Bient. Mijn Joen on tafel, voedingszaakkundige Rens Kroes. Over haar bestseller Powerfood. Anna-Christine Piebinga. Zij vertelt over de nacht van de nacht. En Auke Zeldenrust. Hij had hem een jelly verdiepen in de inwoners van de daklezenopvang De Terp. En had er een boek oesgerun. Dat ik ook gestopt was met de methadon. En daarna met de heroïne gestopt was ook nog. Nou, echt, ik had er zo'n moeite mee dat gewoon al een reden was om weer te gaan gebruiken alleen al. Ja, Auke, er is een boek geschreven over de gevangenen in de Veensnis de Marwei. Dus nu ik wandel mij een boek over verslaafden. Dit boek over de daklezenopvang. Dat is vooral mensen die het net zo troffen hebben, lijkt het. Ja, en die mensen die fascineren mij, want die hebben hun leven net in een hokje stopt. En dat wil ik graag weten. Waarom Daar zitten meer verhalen in als de positieve succesverhaal. Ja, dat vind ik vol interessant. Dat relief wat die mensen hebben in hun verhaal, hoe verdrietig soms ek, maar ek zal leerzaam en inspirerend. Oké, nou, we zullen er eens zeker verder over praten. Machine Boy, gezellig naar de sterren. Romantischer kan het haast net. Maar de sterren bij Joeterdaal hield het minder goed te zien door de lichtversmarging. Snuntjoen is in Ljouwert de nacht van de nacht. En Anna-Christine Piebinga, ja, wat had jou eigenlijk met de nacht? Oh, ik haal een heel soort met de nacht. Ik weet nog dat ik als jong ben vaak heimwee en dan zeer ik naar de sterren en de mannen. En dan dacht ik, eus hart en mem en broer en zussen, die kennen ik naar de sterren zien en dan hebben we een beetje verbinding. Dus dat is al het magische van de sterrenhemel en dat is nooit voortgegaan. Nee. Rens, herkent dat een beetje, dat gevoel? Ja, als ik in New York ben wel, ja. Dat zit vaak in Amerika, in New York? Ja, nou, soms nou dan. En als ik in Amsterdam, daar ben ik nou, dan haak ik het echt wel inderdaad. Dan denk ik soms, dan zoek ik naar de mannen en denk ik, ja, iedereen had in mannen, toch? Ja. Zo is dat. En de mannen in Jestemar is hetzelfde als die in New York. Is hetzelfde, ja. Zo is dat. En dan ook de nacht van de nacht. En wat hoort dat dan correct in? De nacht van de nacht, deze keer 24 oktober, onkomende sneeuw. Dan hadden wij een wandeling door de binnenstad van Ljouwert. En dan gingen we naar 4 locaties om uw zintuigen te prikkelen. Welke locaties binnen dat? Achmea Tour, Prinsentuin, Natuurmuseum en de Ark. Ja, en je zei ze dan de zintuigen prikkelen. Ja. Wat hoort dat dan correct in? Wat doe je dan al hier? Ja, dat ging eigenlijk net helemaal Oh, dat is toch geheim? Dat is geheim? Dat is geheim, ja, Oh. ja. Nou, een tipje dan, een tipje. Een tipje. Nou, als het juster is, dan willen die zintuigen prikkelen. Omdat het joggen dan uitschakelen is. En dan willen de oren zintuigen scherper. Dus dat willen we eigenlijk vernemen en beliepen. Oké, we zoeken misschien nou een proef op de somdwang kennen. Toch? Even de lampen uit, even zien hoe dat dan is. Daar is hij al. Attent, even 4 seconden, even helemaal stil. En nou? Nou, dan verneemt ze dus als meer jerst. Ik jeer een heel zachte lood op een eftergrond. Dat jeer ik net als het jocht erbij is. Het wordt voortdurend wordt het scherper. Oké, het is een soort meditatie, lijkt het wel. Als het east, zo'n east. En dan is het, eigenlijk in het donker. Volgens mij is het dan beter prouwen. Ja, denk ik. dat is exact. Ik had het nog nooit proberen, maar Ja. er binnen wel restaurants inderdaad. Dat je gewoon in het donker eten en zo. Echt En wie? daten. En, ja. In New York dan, denk ik. Ja, in New York. Net in Jestemar. Ja. Nee, net in Jestemar. Denk ik. Ik weet het niet. Nou, dan ben ik hier diners bij nacht. En dan haast dus iets in het donker. En dat is echt oors. Ja. Want dan gaat het dus net om de vorm of de kleur, maar dan gaat het alleen nog om de smaak. Ja. En je hebt ook wat mooi naam, want ik zag daar een plantje. Het ziet er wat suiterig uit, maar Ja. het is toch mooi dat het nog in oktober bloeit. Dit is een nachtbloeier, een nachtviolier. En dat is een bloem die echt een beetje suiterig is, maar heel lekker roekt in het donker. Ja, ik zit hier, misschien kan de camera het pakken. Want dit plantje groeit dus nachts. Het bloeit nachts. Ja. En dat loekt dan insecten on. Die komen al op de geur. En dan, die haal je de nectar eruit en whatever. En er zijn een heel soort bloemen die nachts bloeien en geuren. Daar gaat het eigenlijk om. Ja. En wat is nou eigenlijk het badskip achter dit hele project? De nacht van de nacht? Ja, ons project is Feel the Night. En dat is een van de projecten van de culturele Haatstedt. En wij willen heel graag mensen wijzen op de schoonheid van de nacht.
schoonheid van duisternis en stilte. En dat willen we dus zien laten ook maar deze wandeling. Van jongens, mensen, let even op hoe mooi de nacht is. Want de nacht is heel mooi. Om jou is het altijd nacht. Nee, dat ik Oh, niet. dat Net, ik want weer het ritme tussen dag en nacht is ook heel mooi natuurlijk. Ik bedoel, zonder het contrast met de rekwijze. Maar stadigon is het te volle jocht in uw omjouwing. Ja, want je hebt toch een soort jochtversmarging, neem je dat dan? Hè? Is dat ook een beetje het watskip achter dit hele verhaal? Nee, in eerste willen wij gewoon mensen wijzen op het mooie van de nacht. Ja. Maar die jochtversmarging, wat vind je er persoonlijk van? Is dat er te volle? Ja, er is te volle jocht. En mensen kunnen echt minder. Wij kunnen maar minder. Ik heb wel eens gezegd dat hier in Nederland kun je maar 40% minder. En dan is het nog jocht genoeg, jongens. Zonder je onveilig te voelen of wat dan ook maar. Ja. Dus ja, Maar het zo mooi. is ook fascinerend om zonder luchtvervuiling naar de hemel te zien. Ik heb in Tibet West en daar op een gegeven moment heeft helemaal geen lucht meer. Nee. En dan zocht 10 keer volle meer sterren, zeg maar zeggen. En dat is prachtig om te zien. Ja. Ja. Dat in New York natuurlijk, hè. Dat is juist helemaal niks. Ja. In New York zelfs niks. Nee, of Nee. Amsterdam. Ik Nee, niet. Ja. nee, nou ja, Ik weet dan de had ze steden de dan twee net. uiterste. Ja. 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 En hier in Friesland is het nog tjuster genoeg. Ja, het Hoornse bos op Skielge Ja. schijnt het juiste plek te wezen Ja. In Nederland zelfs. Ja, ja, Daar dat heb ik is een keer echt een reportage maken en dat is fascinerend. Dan maakt het echt de boskanien, het Hoornse bos op Skielge. Ja. En dan verder kieker mij en dan een boppensjen. Het wist net wat zocht. Wauw. Oké. Ja. Ja, maar soms, ik vind het ook altijd heel grappig dat dan sjocht naar de sterren. Denk ik, jeetje. Ik vergeet het soms ook de laatste tijd. Omdat dan ben ik daar weer in Friesland en dan sjocht die sterren. En, Ja. ja, Maar wat heel het leuk is leven. voor iedereen die een mobiele telefoon had, er is een prachtige app, Oh. Google Sky Map. En dan, als die downloadt, dan kiest gewoon de mobiele telefoon naar de hemel. En dan komt er op telefoon te zien naar welke sterren is juist. Wauw, Oké. dat En dan is juist ook hoe heet dat, ruimteskip, waar André Kuipers op zitten had. Ja. Dat is juist dan ook voorbij kan Oké. komen. Ja, de Nacht van de Nacht, tak om sneun dus. En meer informatie kun je vinden op feelthenight.eu. We zullen het haar over dit boek. Yay. Power Food. Ja, Skreuntrog Rens Kroes. Het kwam uit in juni. juni, ja. En in no time stiert het op in de boekentop te zien. Ja. Wat een Ja. succes. Ja, heel fijn. Ja, in één keer ben je een bekende Nederlander. Een Ja. verneemde Nederlander. Ja, zoiets. Ja, ben je daar wel een beetje aan wend? Of wie het eigenlijk wel een beetje als vanwege die zus vanzelfs? Nou ja, ik ben er wel een vent, ja. Maar het is niet, ik vind het altijd wel bizar. Ja. En juist dan ben ik dan ergens bij een event en dan zeggen ze zo... Wow, ik ben zo gek op die boek. En best wel Rens Kroes of in de supermarkt. Ja, dan vind ik het wel een beetje eng en raar. En dan ben ik verlegen. Je bent verlegen Maar nog? ja, nog steeds. Ja, ik vind het wel steeds bizar. En ik vind het altijd even heel fijn. Maar ja, ik vind het dit vind ik heel belangrijk, mensen. Ja, wat zit er al hierin? Ja, al je recepten vanzelfs. Ja, al je En- recepten, Ja, en want die mem is ook Ja, voedingsdeskundige. mijn mem is voedingsdeskundige en mijn En Beppe, Beppe is kruidenvrouw. Ja, hoe zei ze dat eigenlijk niet? Klaasien Echt? Zalk. Ja, Zij- oh, ja, zij zoiets, iets? ja. En mijn opa is de eerste biologische boer van Friesland. Ja. Dus ik had een heel soort mij kregen. En het is dus heel gezond. En ik vertel echt wat ik al jaar erin doe en waar het goed voor is. Oké. Aan het einde van het boek. Dus, Ja. En wat ben dan de lessen die sto leerd hebt van die eigen mem en en van die Beppe? Ja. En wat beziek is dan oer te brengen op de lezer? Ja, nou ja, wat goede voeding is. En eigenlijk wil ik eigenlijk bij de basis beginnen. En ik vind het heel belangrijk dat je bewust bent van gezond eten. Wat je in je lichaam stoppen. Dat ik al eerst dan naar de supermarkt gaan en zorgen van... Hey, wat zit er in al die producten? En daarnaast is het belangrijk dat je echt... dan gezond eten sieren. Dat is Ja, dan uiteindelijk Want eigenlijk dat wordt Nederland echt En dan- zonder mooitje. Ja, dat is wel echt mijn doel. Hoe komt Ja. dat zo bij? Omdat Nou het ja, van? ik vind het belangrijk. Ik merk gewoon dat het echt nodig is. Meestal maken gewoon echt leven ongezond. En ik vond het heel negatief zijn natuurlijk. Het is Maar ook nemen ze heel veel- een paar voorbeelden van ik ben zelf bijvoorbeeld gek op ijs Ja? en chips Ja, dat en vind ik. cola en liefst in combinatie. Dat is net handig. Ja, je kan het dan wel snel dat nemen, maar het groot gedeelte maar dat wel op de basis gezond eten wezen. Want daar krijg je energie van, krijg je power van. En vanuit daar dan kun je als snel dan wel zitten.
Ja. neem ik dat dan. Ja. Dus ik zeg altijd wel de holy Vals triangle spelen. neem ik. Ja, de vals spelen. Nou ja, Ja. het is net vals, want het is ook heel belangrijk dat je geniet. En dan zit ik altijd van, dus dan praat ik dan over een draaienhoek. En dan, nou, het bestaat uit draaienhoeken. Het draaien, dan zit ik altijd ontspanning, is heel belangrijk. Sporten en een nice voeding. En als je in het midden zit, is het best echt in balans. Want spanning je het echt bij dat je gewoon lekker genieten kan. Dat je lekker af en toe gewoon lekker drinken kan. Maar ik vind het wel belangrijk, mensen bewust binnen, dat ze net alleen nog maar, net verse producten eten. Dus daarom zeg ik, powerfood, dat gaat eigenlijk over verse producten. Hoe maak je lekkere en gezonde, weet je, heel veel energie uit krijgen. En wat is nou het allerlekkerste wat je erin zit? Wat vind je zelf het allerlekkerst? Ja, ik vind alles wel heel lekker. Maar is er één dat er echt voor jou uitspringt? Ik denk de kickstart vind ik heel lekker. Wat is de kickstart? Moa's. Ja? Het bestaat uit havermout, dadels en vanillepoeder en nuten. En dat doe je dan in een blender en dan krijg je dan een heel lekkere smurrie. Ja, het is echt een havermout product. En bedenk je dat al jezelf? Ja, ik wil ook inspireerd natuurlijk door heel veel orenmeesteren en door de reisken. Dat doe ik heel graag. Dat vind ik heel fijn. Wat is die En, grootste inspiratiebron? Is er, Ik denk dat, nou ja, sowieso is mijn mem dat. Ja. Sowieso heel wat Leidse, denk ik, dat ze dat ja. ja. Maar, en daarna is het New York heel erg. Daar ga ik wennen. En daar is het een Walhalla met al je gezond eten. En er zijn 2 kanten. Sommige mensen eten heel gezond en sommige mensen heel extreem. En dan wil ik ook een beetje een balans zien vinden. Ja. En daar hebben ze heel veel gezonde intenties. En dan, Maar want de is in Amsterdam. Ja. Die vriend komt uit New York. Dus Yes. ik is echt vaak naar New York. daar Daar. ga ik heel vaak heen. Die zus, Doutzen, went het vanzelfs in New York. Nee, die ben ik in Amsterdam. En ik in Amsterdam. Waar went de familie Kroes net. Hè? Ja. Maar En Jestema. En Jestema. Maar Ja. dan is dus ook heel vaak weer waarom naar Friesland. Om Ja. hier ook weer om recepten te maken. Ja, ik vind het heerlijk. Mijn mama heeft een hele goede keuken en goede tuin. Dus het is heel fijn om dan daar te komen en helemaal uit te leven. En dat hij in Amsterdam hij toch wat lietsere keukentjes en dan hij net alles ter beschikking. Ik net snel verse dingen. Ik weet wel echt nice te merken, dus dat is wel heel fijn. Ja. En dit bist jou? Dat ben ik. Oké, Ja. in die tuin. In die tuin. Best het krijgt door hier dus. Ja. Ja, En- ik vond het heel fijn. Ik ben altijd heel erg opgegroeid. Ja. Altijd heel En want je moet ook even in Jestema West. Ja, ik kom kijk bij. Ja? En dan nou ben ik er echt weer. Ik weer in de keuken Ja, staan. want ik ben straks in Jereveen vreed voor Ja? een boekssigneersessie. Oké. Ja. Maar het is echt een enorm succes. Hier staat eigenlijk verwacht dat het samen. Nee, ik Booming had het wijze echt. zoer? Nee, want ik ben er begonnen. Ik had blog door voeding en dat wie een hype en mensen vonden het leuk. En toen ben ik eigenlijk schroon gong, recepten maken gong. En vanuit daar, ja, toen was het toch wel een heel groot succes. Ja, mensen vonden het toch heel fijn. Ja. En het is net de bedoeling geweest. Ik had vanuit mijn hart in en nou is Ja. En nou, het is echt, het is nog Ja. altijd in de top 10. nog steeds. Het is ja, bizar. misschien, ik bedoel het net flauw, Nee. maar hij is natuurlijk een hele verneemde zus. Ja, Doutzen. Doutzen, ja, natuurlijk. Doutzen. Voor Ja, de mensen die wees het had het hier zijn. Dus Heb ik het net hier volgens mij zo? net, hoor. Nee, Toch wel. toch wel? Ook, het is wel een paar keer. Gelukkig. Maar kun je dan ook een beetje leunen op haar succes? Had dat je er ook maar een beetje mee te krijgen? Ja, ik denk het wel. Ja, zeker. Sowieso, toen ik dacht van het gaat heel goed, dacht ik, nou, dat gaat echt daar met een meidje. Maar toen later dacht ik, toen was het echt een community. En meestal op Facebook wat een beetje groter. Toen dacht ik, oh, dan had het echt wel, meesten vinden het echt heel fijn en lekker en mooi. Maar ja, ik volg gewoon eerlijk wijs. Ik weet zeker dat het invloed aan had. Ja. En Monier, Zeker. dan zit het weer aan die walnuten en aan de krusli. En was het niet kruis? Ik weet het, nee. Misschien net. Of een smoothie, of alles. Ja. Kan alle kanten op. Ja. Kan alle kanten op. Oké. Wij praten met Auke Zelderust over de meeste van de zwarkopvang van de terp. Dat aansen, ben we namelijk weer op paard west met het vakteam van de GGZ. De team begeleidt meesten met problemen thuis. Friesland rint in die ompak voorop en Bient kregen exclusieve toestemming om de teams te volgen. Een kort lontje. En als je klopt, die ziet toch wel zorgen in, ook in het kader van seksueel grensoverschrijdend gedrag. Ja. Dat is belangrijk. Ik ren deze week mooi met de vakteams van de GGZ Friesland. Je hoort het forensisch vakteam, maar erin verschillende disciplines.
Ik vind dat het nog maar zo slecht functioneert, het is wonderbaar. Ja, nou ja. Alle dagen bepraten zij de cliënten. Ik ging op paard met Matje Intema. Hartstikke mooi. Dan kan hij hier ook verbod heeft trouwens. Was je als eerste daar? We gaan succes naar een man die ik al zijn oorlier ken. Die is binnenkwam met een maatregel. Het heel lang een zwervend besteenlijn, een soort middelengebruik, of misbruik eigenlijk. Soort mooi maken, agressieincidenten, diefstal, dat soort dingen. En een soort lichamelijke klachten en die is nou naar een behandeling op FPA van bijna een jaar terug naar de klinische vervolgbehandeling KVB in Heerenveen. Goedemorgen. Daar krijgt hij nog vervolgbehandeling om secreetstoom verdwenen. Ja. De man wil net herkenbaar in beeld, maar vindt het goed dat ik opnames maatje. Hij wil graag samenwonen, maar BW, beschermd wonen, is ik nog een optie. Ik heb nou eens afspraak vorige week. Ik neem contact van mijn reclassering. En heb ik even die vraag gestuurd van, hey, ik wil straks een keer samenwonen of in een BW in de buurt wonen. Ik heb ik heb gewoon het iepen litten. Zodat ik erbij staan van, hey, we willen gewoon een overleg hebben waar ik bij zit. Reclassering, Do natuurlijk. En die vriendin als het lukt. Zodat we gewoon maar die trein of jou een roek kunnen hebben van, hey, hoe gaan we het dan? Wat gaan we het dan? Wat is er voor nodig? Dus natuurlijk, je gaan we verder in het. Het is gewoon een tussenstap. Het ligt al je chaos. Bij Francis vaak is het vaak dat ze gewoon weinig mooi krijgen of saffelen chaos maken hebben. Dat ze zelf door de bomen en het bos en de joggen. En dan gewoon in gesprek van ja, maar wat is belangrijk, wat is nodig en hoe komen we daar? En dan mooi met het hele team, dat vind ik het mooie van vakwerken. Daar ik stap voor stap komen. Vliegen, die maakt er even bij. Dan word ik altijd jongen naar de lichamelijke conditie. Je bent oud van, je bent fitter, actiever. 115 ben ik op Sicilië geweest. Petje af. Ik heb zelf vrij weinig incidenten meemaken. Helaas gebeuren die hier wel, ik op iets werk. Maar wij zijn dus wel altijd heel bewust van het gevaar en onze eigen veiligheid en hoe kunnen we dat waarborgen en kunnen we dat waarborgen. Soms met ik gewoon zitten, ja, wij kunnen deze patiënt net helpen op een manier die voor u veilig is. En als ik tussendoor een mailtje weer waarom krijg, dan laat ik dat weten. Goed? Best. Tot het zo. Morgen het verhaal van Justin. Ja, zwalkers en verslaafden. De meeste mensen herinneren misschien wel het eerst maar een grutte boog omheen. Maar ook zelfrust verdiepen hem 6 maanden lang in de bewennis van de TERP, de daklezeropvang in Ljouwert. 15 november dan komt zijn boek uit, maar de levensverhalen van de bewennis en de prachtige foto's die we maken terug Trientje Nauta. Dat klopt het, hè? Ja, klopt het al, ja. Ja, en de mensen die staan beschreven in die boek, die neemt terpelingen. Wat voor mensen zitten daar eigenlijk alweer? Ja, de TERP, het gebouw kennen we alle keer wel in Ljouwert. Dat is dat oude grijs bruin tint en flatgebouw dat in 1990 al oorsprong weer. Het is in de 74 is het gebouwd voor de hulpbehoevende alleenstaande man. Toen is het gebouwd voor de algemene opvang, dus alle keer mensen die in dak boven de holle hier. De laatste jaren ziet er alleen nog maar mensen die het extra zwaar nodig hebben in de zorgafdeling. En dat zijn 50 mensen en die mensen heb ik beschreven. Dus ik heb zo'n een hele slimme geval. Ja, en het zijn er 50 in totaal? Er zijn er 50 en ik heb 15 portretten maken. Oké. 15 van die 50. En Snijn is er bij Omroep Friesland ook een documentaire te zien over de zorgopvang. Een van haar is Suzanne. En die heeft ook beschreven in die boek. Ja, Suzanne Pinkster, die heb ik ook beschreven. Wat is dat voor persoon? Dat is de jongste bewoner van de TERP. Ze is nog maar 32 hier. Maar ze heeft al zo'n soort meemaken. Ze is nog onder druk. Ze broekt nog heel tijd cocaïne. Maar ze heeft in het verleden alles broekt wat je maar broeken kennen. Ze heeft geen ier met oor. Dus alle keer kapot spuiten toch heroïne. En ze is nog maar 32? Ze is nog maar 32. Het is nog een hele jonge vrouw. Maar ik beschreef het een jonge vrouw vol littekens. Ze omschreeuwt ze haarzelf dus ik. Ze heeft vreselijke dingen meemaken. Met name op de Tippelzone, in Grains, in de drugswereld en neem maar op. Haar zus heeft ze verleden, doet die zo'n 20 jaar weer. Ze heeft nog een dochter die ze net misjocht. Dus ja, hoeveel ellende word je op de vrouwenkant meter?
En maar wat mij heel tijd opvalt, ik bij haar, maar ik bij al die oren die ik interviewd heb, is die enorme levenskracht. Die levensenergie die ze ondanks alles nog hebben. Ze hebben geen skonken meer soms, ze rijden in scootmobiels, maar toch gaan ze terug. En dat is wel heel inspirerend. We kunnen even een fragmentje shellen van die documentaire en dan met name een oer Suzanne. Ik heb mezelf helemaal vooruit gespoten. Echt een amateur die bezig is geweest 12 jaar lang. Ja, het is wat. Daar heb ik echt heel veel last van gehad hoor. Vooral in het begin dat ik ook gestopt was met de methadon. En daarna met de heroïne gestopt was ook nog. Nou echt, ik had er zo'n moeite mee dat gewoon al een reden was om weer te gaan gebruiken alleen al. Lieve mama, je hebt in je leven niet altijd het beste gedaan, maar toch krijg je van mij een vaan. Je probeert wel steeds je best te doen, maar het keert altijd weer naartoe. Nu ben je dan op het goede pad en kom nou niet weer met je voeten tussen het drad. Ik wil je nog één ding laten weten, dat ik heel veel van je hou en dat weet je. Je dochter Suzanne. Ja, prachtige documentaire. Die kon dus te zien. Ik vind het eigenlijk heel erg heftig om dit te zien. Ja, dat is het ook. Toen ik de eerste keer daar binnenkwam in het flatgebouw, toen dacht ik, dit is net de Leeuwen. De staps van die fiets af. En dan in één keer binnen een minuutje is het in totaal oren verrot. Mijn oren ideeën, mijn oren dromen, artsen er nog binnen. Ja, wat voor toekomst hadden mensen die daar waren je? Ja, dat is een goede vraag. Nou, de meesten die joggen net zozeer naar de toekomst. Die binnen echt in het hier en nu. En die hebben dat leerd in hun leven. Op zich is dat wel heel goed. Dat is echt wel heel goed. Ja. Aan de andere kant, het is, ik zat dat dreamen houdt die echt in beweging. En er is dat is een man uit Liberia, die neemt zichzelf Disco D. En die denkt dat hij bekender wordt als Michael Jackson. En dat hij wil bekend worden eerst via Mercurius, dan Omroep Friesland en dan wil hij de wereld veroveren. En dan denk ik van, geweldig. Ja. Dat is daar nog in Joost, dat is nog de kracht heeft om in die eigen droom te leeuwen. Ik al weet iedereen dat het hem net slagjes is. Maar dat is prachtig om dat te zien en ook heel inspirerend. Maar komt het wel goed met hun? Wat zei je? Komt het wel goed met hun dan? Zij beter worden? Nou, het is de mensen die op de zorgafdeling zitten, is gewoon, zij zitten daar en dat is hun leven ook. Ze sterren daar ook. Nou, de meesten, ja, dat klinkt, ja, ik heb van die 15 mensen die ik interview heb intussen 3 stonden. En snel dan ik. Ja, en een van de eersten, dat wie Jan Hooghiemstra, hier ik mij in familie aanpraat en mij hemzelf, dat ik de laatste weken mijn meidje mocht. Dus we hebben de bijwest en Trientje Ek, de fotograaf, doet hij de Dit is Jan Hooghiemstra, hè? De man Jochs. Ja, de man Jochs. Doet hij zijn klingen uitzocht voor in de kisten. We hebben mij west toen hij met de ambulance, de laatste wensambulance, door de provincie gegaan is. Naar Boer Bralsma in Stiens en naar Wiet Marsen werd dan al begroeven leid. En het was heel opvallend dat die dag van de laatste wens, hier er nog zoveel energie en hij kon eigenlijk niet meer rennen, maar toen beende die over het erf en een paar dagen later is hij stonden en toen ben ik naar zijn begrafenis geweest. Dus dat hebben we alle keer echt in beeld gebracht. Ja, maar dan heeft er dus een jelle hier, heeft er erom spaand eigenlijk, heeft er geregeld, heeft er west. Zoals dan nou echt oorstje verslaafden en nou ja, ik heb trots het boek over criminelen, over de gevangenis, maar ik trots dit boek en ik ben 2 weken geleden begonnen met een naaiboek over verslaafden. Ja, ben ik er al achter gekomen dat binnen mensen met hun eigen verhaal. En met hun eigen zwakheden en hun eigen kracht. Alleen wat mij fascineert, en dat om een antwoord te geven op een van die eerste vragen is,
Wij zijn geneigd om die mensen als groepen te zien. Oh, dat ben dakleers. Oh, dat ben verslaafden. Oh, dat ben criminelen. Wat mij dus fascineert is dat het individuen binnen, maar alle keer een verhaal. Ja. En wij zetten ze in een flat en dat is de terp en kleer. Daar ben wij er in principe kleer mee. Dan hebben we het in uw samenleving hebben we het een plakje doen. Dan hebben we het in uw eigen gewissen hebben we het een plakje doen. Ja, dat wordt goed te past. En wij hoeven er verder net meer naar te denken. En ik wil graag met dit soort boeken ik mensen op het spoor brengen van hey, het zou mij ook komen kennen. Jan Hooghiemstra bijvoorbeeld, die wie een boer en een handelaar. Hij kon heel goed handelen. Hij was heel goed op een veemerk. Alleen dan ga je weer analfabeet. Dus wat gebeurt er op een gegeven moment? Hij kent het meer hij kent het rekken. Dus de fiat die valt bij hem in. Dus een hele handel wordt hem aangenomen. En vervolgens doet hij in de drank. Dus iedereen moet het boek lezen ook. Wanneer komt het uit? Nog even heel kwart. Dit boek net? Een oorboek. Ik lees gewoon op die boek. Dat is mooi hè, natuurlijk. Dit is de voorkant. 15 november wordt officieel gepresenteerd. Er komt een mooie documentaire en sneur 4 pagina's in de oude kranten. Oké, Tiegetank. Documentaire over de term bestaat trouwens uit 2 delen. Het eerste deel we takken weekend al uitgestuurd. Het tweede deel het weekend daarna. Meestal Tiegetank voor je komst naar Bient. En Safir. Morgen dan ben we er vanzelfs weer. Voor nu nog een hele gezellige dag.